Samenkoor. Maris. Hou nagevelijk, Marit. Op deze manier gaan we 2 keer in de week trainen. En daarbij trainen ze ook altijd nog individueel alle dagen. Dit is de afdelingsdressuur. Normaal is het altijd individueel, dus dan ben je alleenig. En nu ben je met 4 of met meer. En nou Jerk daar de hele tijd in je wordt erop. Maris. Wat is dat? Dat is voor hun het teken dat zij de oefening uitvoeren moeten. Gelid voorwaarts en arbeidsdraf, hoefslag rechts volgen. Maris. Arbeidsstap. Wat maakt je hem nou een goed team? Want je bent al een paar keer hebben je hem de prijzen pakt. Ja, ik vind dat moeilijk te zeggen. Ik denk omdat het komt omdat wij elkaar al echt heel goed kennen. Dat denk ik. Als ik een oortje, dan weet ik wel wat van denken. Dus ik denk dat dat wel een heel groot voordeel is. Ja, en we weten van elkaar hoe we reden. Dat scheelt misschien ook wel. En gaat het al binnen je team? Gaat het ook altijd goed? Of heb je hem wel eens wat ruzie? Ben er ook wel eens wat spanning? Nou, Het blijven wel zusjes. Dus het zit wel eens wat dicht op elkaar. Maar het scheelt juist ook dat het positieve punt is dat het samen weer goed is. Dat je er niks van merkt. Maar ik hoor het al wel dat er wat spanning binnen een griep stooi. Ja, absoluut. Ja, klopt. Terwijl dat wij alweer Frieske hinders hebben en het ben ook nog eens een keer 4 zusjes van elkaar, hebben wij wel een heel uniform team. We hebben zilver en brons gewonnen op de Nederlandse kampioenschappen. En vorig jaar goud, maar dat we een klasse leger, nu weer een klasse heger gaan, dus dat we wel weer een nieuwe uitdaging. En we hebben een hele sterke concurrentie, dus op zich ben we heel blij met het resultaat. dat hinder van Marit is de mem van Marije en dat is eigenlijk heel erg aan elkaar verwant. Dus dan lijkt het dat wel heel vol op elkaar. En het is met fjouwtalreden wel heel belangrijk dat het al echt in een geheel is, zeg maar. En dan has het wel een heel groot voordeel. Dus wat dat ook, je dan hem echt wel een voorsprong op de orenploeg. Want ja, je bent als rieders binnen je mooie familie, zusjes en de hinders ik nog eens. Ja, dat gaat wel helpen, ja. Gelijke Christen net, denk ik. Verandert van hand! X-arbeidsstraf! Ja, het extreemste wat je hem nog treffen kan, dat zou een fjouweling wezen. Ja, mem. Nee, ja. Net, dan maak ik nog even hinderreden. Nee, ja, dat niet. Je weet het nooit. Nee. Zeedijk ik vind die de rust, de stilte, het uitzicht. En dit is een mooie plek om mooi na te denken over alles. Ja, dat. De plek inspireert me enorm, want ik kom hier echt 5 keer per week. En alleen wat ik zie, dat schilder ik niet. Dus maar het inspireert me wel, maar hoe dat dan op het doek terecht, dat weet ik niet. Daar ben ik nog naar op zoek, hoe dat gaat. Ik weet het niet. En het is hier gewoon heel rustig. Hier zijn nog niet zoveel mensen. Ja. Want meesken, dat is net die ding. Ja, wel. Ik ben niet dat ik niet sociaal ben, maar ik ben graag alleen. En maar samen normaal met de hond dat ik hier loop. En ik vind mensen prima, alleen ik vind het ook heerlijk om alleen te zijn.
is zo rondkomen van die kunst? Ja, wat is rondkomen? Het lukt aardig. Alleen het is wel, weet je wel, goedkoop wonen, goedkoop leven. Alles moet gewoon goedkoop. Ja, en dan lukt het wat. De mensen zien zeg maar altijd die kant dat ik altijd maar een beetje aan die zeedijk loop. En dat is een beetje de kunstenaar. Maar mensen zien niet zeg maar, dat ik dag en nacht wel heel hard aan het werk ben. En de andere kant van de medaille is dat je dat niet zomaar alles kan financieel. Weet je wel? Ik moet er wel een heleboel voor laten. Alleen wat ik ervoor terugkrijg is voor mij waardevoller dan de dingen die ik daarvoor laat. Ja. En wat krijg je ervoor terug? Ja, een ultieme vrijheid. En gewoon, ik heb ooit eens een keer besloten dat ik alleen maar wil doen wat ik leuk vind. Ja, ja, dat doe ik. Dit op mij dan wel tinken onder zeediek. Ja, ik zie het zelf niet. Maar dat vind ik wel mooi. Weet je, dat vind ik ook mooi dat anderen dat dan wel zien. Ik doe het wel omdat ik het gewoon fijn vind om te doen, dat schilderen. Maar ik wil als groot doel, hoe mooi is het als zo'n doek in een museum hangt waar gewoon duizenden mensen naar kijken en die daar gewoon voor gaan staan en zeggen van, wauw, dat vind ik heel mooi. Maar dat is dan toch wel een beetje een soort van kijk mij toch of zo. Ja. Dus dan was het wel weer mijn meesken. Ja, maar dat is mooi, die dubbelheid. Weet je wel, omdat, ja. Ja, want als ik weet zeker als dit in een museum zou hangen en er zou een opening zijn, ik noem even als voorbeeld, en er zou 400 man zijn, dan geef ik ook rustig een toespraak en dat maakt me niks uit. Dat doe ik zo. Dat kan ik wel. Maar daarna wil ik dan wel weer naar huis en naar de zeedijk.